Tienduizenden werknemers in honderden bedrijven zijn hier dagelijks mee bezig. In de vele distributiecentra en op de gespecialiseerde terminals, zoals die van containers, landbouwproducten, ertsen en schroot, ruwe olie, oliespecialisten, cateraars, vrachtwagenchauffeurs, noem maar op. Bij elkaar danken meer dan 300.000 Nederlanders hun baan aan de haven, in Rotterdam of daarbuiten. De haven van Rotterdam is geschikt voor ieder denkbaar schip, zelfs voor de allergrootste schepen ter wereld, of ze nu olie, containers, treinen.